Goeie. Oh ja. Je staat even de school in. Ja, zeker, dat mag even net. Ik hoor net van de douane, maar ja, die had erbij, hè. Moest je eruit? Maar dat past, hè. Mooi werk. Ja, ik vind prachtig mooi werk. Ik zet AW-hak. Dan ben je toch wel wat bezig, hè. Je moet nog een beetje bezig blijven, net. Ja, weet ik het. Ja, je moet net achter de ruim zetten, dat was zo stief. Daar word je net bezig van. We gaan dan een caravan en al, die geven we sempre dan heen. Dus ik ben hier nog in Burgum. Ik ben hier eerst in Kalmsveen, maar ik ga dit pas hier aanhouden. Ik wil nog in een appartement gaan. Omdat? Nou, we hadden bijna in Boetland. Dus eerst in Dubai en hier in Frankrijk. Dus ik ga nog wel eens heen. Nou, en dan zit je altijd bij de tuin, in een vreemd huis. Dan kom je terug bij in de tuin. En weekend in de caravan, zie je nooit in de tuin. Dus we zijn dan hier een mooie leeftijd. En weer naar de jaren en dan mag je erbij waren. Kunnen even genieten. Oh, en je in Dubai en je in Frankrijk, hoe hebben ze dat gehoord? Ja, die jongen erheen gekomen met een vrouw. En dan horen we een pleegdochter van ons. Die kwam altijd in buis. En dat is altijd aanhouden. En die went er nog in Parijs. Hoe je dat zou komen? Maar dat famke dat kwam dan altijd nog voor vreugdeshuis. En Kammerbuis, die werd aan heel hier op Kammerbuis. En dat had ze altijd aanhouden. Je nog 24, je had nog 3 bandjes. En je is trouwd, je bent moslims. En ze dan geen weer altijd nog heen. Die had altijd aanhouden, die contacten. Je kwam tot 20, je kwam hier altijd in Friesland. Je praat Fries. En geen Nederlands. Dat is echt mooi. Maar dat wie maar de simmerkamp of zo? Ja, 3 maanden kwam hier altijd in het begin. Om aan te sterken? Ja. En dan heet het dan weer het 6 weken, 8 weken. Tot de legerskwallen gaan weer het 6, 8 weken. Dus, en je neemt er gewoon heid met, maar de band neemt spaken beppen. Dus dat is wel mooi. He? Ja, prachtig. Ja. Ja. Daarom. Nou, je mag maar weer even aan de slag denken, want het is haast droog. Ja. Hoi! Hoi.